Het is volgens mij, nevens mij, een goede squalle. Tenminste, ik ga er zelf ook op zitten en de resultaten zijn altijd goed. Dus ja, het is jammer. Nou, ik jij het juist niet aan voor het eerst en het verbaasde me nogal. Ik had nooit verwacht dat dat gebeurde zo. Ja, ik vind het wel schande, want eerst de bank aan de andere kant, voort. En nou dat grote gebouw weer, ja, wat gebeurt er met zo'n gebouw? Dat kan ik verpauperen als er net in komt. Ik vind het heel schande. Ja, een heel gemis voor het dorp, maar vooral voor uw jeugdjaren. Het tal leerlingen van Christelijke MAVO de Saat in Den Bosch rond de laatste jaren rap waarom. Van eer 400 naar nu 250. Maar met 33 nieuwe aanmeldingen voor de brugklas voor het nieuwe schooljaar valt het doek nou van de scholen die het op 1 augustus 2021 gaat dwarren voor het eerst openen. Het is natuurlijk verschrikkelijk wat hier gebeurt. Hè? Het is als jou in december nog jouw 100-jarig jubileum vieren met je, dan is dat natuurlijk voor het bestuur is dat een ingrijpende beslissing geweest. Dat je 4 maand letterlijk besluiten moet om het dwarren tegen te doen. Dat is gewoon verschrikkelijk. Dat is net alleen verschrikkelijk voor het dorp, omdat het natuurlijk een begrip is in het dorp. Het is een entiteit in de regio. Waar kent de Saat net? Het is verschrikkelijk voor de band die in de school gaan. En natuurlijk ook voor alle orenbetrokkenen, met name de personeelsleden en orenmensen die betrokken zijn bij de Saat. Verleden jaar werd het natuurlijk ook al heel spannend en toen had de directeur ook gesprekken met ons gehad van wat kunnen we doen en hoe kunnen we nog zorgen dat de MAVO toch bestaan blijft hier in het dorp. Als gemeente hebben we natuurlijk wat minder mogelijkheden dan de scholen zelf. Dus die zijn best wel bezig om te zoeken naar een partner. Wat ze dan toch nog bestaan kunnen. Dat lijkt echt wat we steeds meekregen wat goed te gaan. Eigenlijk zat ik het begrip tot het moment dat er gewoon de aantallen nieuwe aanvragen binnenkwamen en dat heel goed zin voelt. Op een gegeven moment dan merk je gewoon dat de samenleving echt blijkbaar op een of andere manier net genoeg vertrouwen meer erin had om de ben je heen te doen. Nog net zo lang lien krempte de Rabobank ook al in en nu komt er weer een gebouw voor een groot pad leeg. Wat bloot er nog hoer in dan boord? Weer een stukje hierbij, hè? De bank, de Rabobank, missen we hier al. Echt een mooi groot gebouw. En nu dit, ja, ik vind het heel schande. En het zit op een mooi hoekje, een mooi punt. Dus ik vind het wel schande, maar... Nou, ik denk dat het een hele goede optie is om er Wenningen deel te zetten, want daar is een grote kwaad aan. Dus ik zou zeggen, ze maken er leuke starterswenningen van. Als gemeentebestuur en als riet zijn we daar natuurlijk ook gaan moeten hoe dat verder moet. Want het is twee basisscholen hier in de directe omgeving. Komt er weer een gebouw bij wat leeg komt te staan. We staan natuurlijk altijd dieper voor als er vragen binnen of wat dan ook. Maar op zich zullen scholen een plan maken van hoe de leerlingen op een orenschool een goed plekje krijgen. Dat is in deze tijd natuurlijk heel lastig. Omdat je kunt net even een bezoekje brengen aan scholen. Je kunt net even wat feeling bij krijgen. Dus het is zo'n vervelend moment eigenlijk. Doe best al net naar scholen en die scholen stapt er mij. Maar ik denk dat het vooral nou ook even belangrijk is van de werkpersoneel. Die mensen die binnen hun baan kwijt. Daar zitten gezinnen achter. Dus dit is wel heel erg triest. En ik denk dat die opvang wel heel belangrijk is. Dat daar goed mee omgaan wordt.